Jezus, waar nou heen? Wat de hele tijd bellen. Ja, dan hebben we het haast. Haast. Neem op. Ja? Yes. Heb jij er niks van? Hey. Jij kan je wel? Ja, nou wel. Oh, dit is het. Ja, die is zo. Dit ja. Oh. Oké. Hoi. Ben je zelf nacht te verstaan? Is het beter? Ja, nou is het. Waarom bel zo onbekend? Ik bel iemand onbekend, je bel wie is. Nee. Ik snap er helemaal niks van. Had ik een telefoon niet door? Ik weet niks. Oh, nou wat dan? Ik wil 3 keer bellen door een onbekend nummer. Oh, ik wil ik 3 keer bellen door, want mensen hadden ik 3 keer bellen door een onbekend nummer. Huh? Ja. Wat is dat dan? Oh, ik snap er niks van. Nee, niet meer. Oh. Hoe is het hier? Wat zei je? Hoe is het hier? Ja, best. Hoe ja? Ja. Ja, goed. Ik zal alleen aan Mieke en mijn handen gaan. Oh ja, nou dan kom ik direct terug. Oh, nou, dan zien we het wel. Oké, is goed. Hé, wacht even. Ho. Ho? Hallo. Ja? Wie bellen we nou? Suzanne. Waarom bellen ze? Ik bel helemaal net. De bel is gewoon. Verdomme. Ja, eerst belt Adrie me 3 keer, nu bellen Stomy en dan zou ze dus me net bellen heeft. Ja, nee. Ik spreek maar altijd op de telefoon, of niet? Ja, ze kijken nog wel een paar. Ja, zo. Wat is het dan? Ik snap er niks van. Nou, ik weet net, ik snap er niks. Er is niks. Oh? Nou, dan hang ik weer op, hè. Ja, oké. Om een lang verhaal kort te maken. Maar ze... Huh? Dat deze weer net Ja, de vorige weer leuk, hè? Jammer. Nou, je hebt het mis. Je hebt mis. Nou.